Hier, efter mij op de bosbaan in Amsterdam, zet Takomwieke het wereldkampioenschap roeien uiteen. Ja, roeien, dat kennen we in Friesland goed, want we hadden 3 Friesen die meedogen aan dat WK. In de malje is 8 Jan van der Bij en Jorn Salverda. En in de vrouwje fjouwer zonder stuurvrouw Imkje Klevering. Ja, bijzonder. Ik denk, een protemeesje meidje dat met 1 keer mij. En ja, ik had er wel een hele proteïne in. Dus gewoon echt wel oor van wat je wil mee gaan maken, denk ik. Er wordt meer van die verwachten, er komt meer media op. Ja, meestal verwacht je misschien ook meer dingen van die. Dus ja, het is wel een beetje shameful hoe gaan we daarmee om. En ja, dat maakt het dit WK wel wat spannender, ja. Aan de ene kant voel je die druk heel erg. En denk ik ook dat het je helpt om dit een groot en bijzonder moment te laten voelen. Maar aan de andere kant probeer je het ook zo klein mogelijk voor jezelf te maken. Ja, ik denk dat het heel voor een WK roeien best wel gruts wordt. Dat het meer je het liedje op een Olympische Spelen is, maar qua aandacht. En ja, dat is natuurlijk alleen nog maar helemaal leuk en daar moeten we van genieten. En ja, juist omarmen, denk ik. Ja, ik geloof dat er een bepaalde hoek deze kant op gaat. Dus ja, dat is wel heel mooi. Ik denk Friesland aan zich al. Dus ik wil volle oren. Ja, het is van wie model, ik had vrienden. Dus ja, maakt het heel mooi dat ze tegenbij is natuurlijk. Ja, dat leidt ik een beetje aan Jim, denk ik. Hoe je een model zetten. Wij doen ons best. Ja. Ja, ik denk dat hij altijd een vaste groep mensen die het zeker je volgt. Dus dat is superleuk. In ieder geval mijn ouders en mijn broertje. En volgens mij komen er ook heel veel ooms en tantes uit Friesland deze kant op om mij en ons aan te moedigen hier. Dus dat is best bijzonder, ja.